Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Overnight. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, maar dan gaat jou de Bakka Kulturu TV speciaal voor jou hier in Rotterdam. Rotterdam Kruiskade, de Westkruiskade. En dan zien we een gebeurtenis hier. En we hebben hier een meneer voor ons om te vragen wat er vandaag hier gebeurt. Dag meneer, wat is uw naam? Goedemiddag, mijn naam is Cleon Stefan Liesdek. Ik ben van de Victory Autos Rotterdam in Zuid bij Pastor Jerry, Mendelssohn. En wij doen samen met een paar andere kerken, zijn wij zo aansluiten om de Mars voor Veiligheid te doen in Rotterdam. Ze zijn begonnen in de Oostplein en vandaar lopen ze nu richting deze kant op. Ze zijn nu bezig om een podium hier op te bouwen, zodat alle kerken bijeenkomen gaan om te vertellen wat Jezus heeft gedaan voor mensen in de stad. En ook wat Jezus heeft gedaan in mijn leven. Maar ik ben niet degene die het heeft georganiseerd, Pastor Jerry ook niet. Het zijn andere kerken, maar wij van de Victory Autos mogen bijsluiten om samen te mogen doen wat de Heer heeft gedaan. En Pastor Jerry is degene die boven mij staat en ik voer de opdracht gewoon uit. Dus jullie zijn nu niet hier, ze zijn de maas aan het lopen en wat ik nu doe is gewoon om te gehoorzamen aan zijn stem. Dus wij gehoorzamen gewoon om mee te doen wat Jezus heeft gedaan. Dus dat is het. Geweldig, je bent dus goed bezig hier. Waar bent u zelf geboren? Ik ben geboren in Suriname, Paramaribo, Abrabroki. En ja, ik kom ook uit een goede gezin. Moeder en vader getrouwd, maar ik was ook een beetje verloren. En ik ben ook verslaafd geweest. Ik ben ook crimineel geweest. Ik heb heel veel gedaan wat God niet wilde hebben. Maar dankzij de Victory Autos Kerk, dankzij de mannenhome bij Pastor Jerry Mendelssohn, dankzij God mag ik weer een kans krijgen om te doen wat God doet in mijn leven. Om ook anderen te vertellen wat God doet. Ik ben blij dat ik zulke dingen mag meedoen. Want dit is de energie die God ons geeft om het te doen voor de Heer Jezus Christus. Op wat voor leeftijd was je verslaafd? Wanneer is het begonnen? Hoe is het begonnen? Ja, ik ben begonnen op een leeftijd van 14, 15 jaar begon ik marihuana te roken van een oom van mij die marihuana verkocht. En ik ben ook cocaïne verslaafd geraakt, zeg maar op de 18, 19 jaar in de gevangenis. En ik heb in Amsterdam gewoond, ik ben verslaafd geraakt, ik heb drugs verkocht, ik heb gevangenissen gezeten. Maar alleen God kan je helpen, geen familie, geen vrienden, alleen God. En ik wil wel en ik ben er nog niet, maar met God zal ik wel komen waar ik moet komen. Oké, want nu kijken misschien heel veel mensen kijken naar ons en die denken ook, oké, ze zijn misschien de weg ook kwijt, sommige mensen, drugsverslaafd of zo. Wat moeten ze doen? Ze moeten de Heer opzoeken. Nou, wat ze alvast kunnen doen, ze moeten alvast willen, want het begint bij jou. En ze moeten niet kijken naar familie, naar vrienden, naar niks. Ze moeten kijken naar de Heer Jezus. Want Jezus alleen kan jou genezen en vrijden, maar je moet willen. En daar is er een plek waar je kan komen. Ik ben zelf in de Victory Autos Kerk in mijn Heemsterplein geweest, bij de Mannenhome. En daar kan je komen om veranderd te worden, want de Heer Jezus, die verandert jou. En het is geen andere kliniek waar je kan veranderd worden door de geest van God. Het is alleen maar bij de Mannenhome. En ik ben tevreden met de Mannenhome in Victory Autos. Daar is waar ik ben gekomen, waar ik kan veranderen. En het is Jezus die dat kan doen. Jezus kan dat doen. Maar hoe heb je het gevonden? Want iemand heeft je dan gezegd, ga op zoek naar Jezus. Nou, het is begonnen, zeg maar, met flyers. En het zijn begonnen met de flyers van de Victory Autos Kerk. En die flyers zijn zulke flyers, wat wij hebben, wat je op de straat verdelen. En daar kan je komen. En het zijn allemaal mannen die veranderd zijn. Pastor Jerry is iemand die zeg maar 30 jaar verslaafd was aan de heroïne, cocaïne. En als God iemand als hem kan veranderen, kan God het ook doen voor ons. Maar wij moeten wel willen. En het gaat om vallen en opstaan. En geen familie, geen vrienden kan je hebben, alleen God. Maar je moet willen, het begint bij jezelf. En hoe lang ben je nou clean? Ik ben nu al bijna 5 maanden weer clean. En ik was wel teruggevallen, maar prijs God, dankzij de kerk en dankzij God ben ik weer gaan staan. Een rechtvaardige valt, maar staat weer op. En hoe vaak ga je naar de kerk? Ik woon zelf daar in de kerk. Elke dag dat ik in de kerk ben, ik ben een van de leiders in de Mannenhome nu op dit moment. En het is God die mij doet. Het is 3 keer per dag Jezus.
Oké, 3 keer per dag Jezus, maar dan je woont daar. En hoe moet ik me voorstellen? Er wordt voor je gekookt of moet je zelf koken? Dan, het is een gemeenschap. Ja, het is een mannengemeenschap en wij koken met z'n allen. We hebben in de geconfeerd is zeg maar een christelijke hospitaal, een christelijke huis waar je kan veranderen, waar God jou kan genezen. En het is elke dag dat pastor Jerry zelf komt, pastor Willem die ons komen helpen, het woord geven. Het is alleen maar, het is een geestelijke huis. Maar was het moeilijk om te veranderen? Want als je verslaafd bent, hoe was het moeilijk of was het makkelijk met de hulp van God? Ja, het is niet moeilijk, het is niet makkelijk, maar het is wel mogelijk. En je moet willen. Kijk, als je wil in je hart en je wil heeft gestaan, dan kan het wel lukken, want waar de wil is er weg. En geen enkel andere plaats kan je veranderen, alleen de geest van God. En God is bij machten om machtige mannen te veranderen, criminelen te veranderen. Dus dat kan God doen. Ja, want ik ken een paar jongens die op straat staan, drugsverslaafd. Ze verkopen flessen, ze bedelen flessen, ze bieden om een beetje te kunnen leven. Dus dan zou het goed zijn dat ze de kerk opzoeken? Ja, ik ben zelf een van die personen geweest die op straat liep. Ik was verslaafd, ik liep zonder schoenen, kleren verkopen, huis heb ik opgerookt, alles gedaan, familie opgegeven. Dus ik kan zeggen van, als je echt wil en je wil veranderen, je bent met je rug naar de muur, het water tot je neus, dan is er een God waar je uitroept van God help mij. En dan zal hij komen om jouw hand te pakken, jou te hebben, maar je moet wel willen. En er is een plaats waar je kan komen, de Victory Outreach Mannenhome. Er zijn ook andere gemeentes waar je kan gaan, maar je moet wel geloven in God en in jezelf. Maar hoe is het tot stand gekomen? Hoe was het gekomen dat dat is gebeurd, dat je is overkomen vroeger, dat je verslaafd bent geworden? Ging het niet goed? Ja, ik wilde drugscrimineel worden, heb ik ook verkocht. Ik wilde voetballer worden, maar omdat ik niet met mijn eigen problemen kon dealen. Ik begon te roken om mijn problemen te vergeten. Ik begon te roken om de pijn die ik had te willen wegdoezelen. Maar ik zit nog steeds met dingen in mij die God moet weghalen. Ik ben er nog niet, maar als je begint en je begint uit te roepen en je begint een stap te maken in de richting, dan zal God je helpen. Maar krijg je medicijnen niet? Nee, ik doe niet aan mee. De enige medicijn voor mij is de Bijbel, de woord van God. Dat is de medicijn voor mij. De beste medicijn die ik kan hebben. Oké, dat is heel mooi. Dat je kan zeggen van, joh, ik wil geen cocaïne meer. En ik hoef niet af te kicken, want de Heer, die helpt mij. Ja, tuurlijk. Je moet geloven. Kijk, God zegt, kom tot mij, alle die vermoeid zijn en belast. En mijn juk is zwaar en hij zal ons geven wat wij nodig hebben. Als je tot hem roept, zal hij jou antwoorden. En hij zal jou een hand geven, moet je naar hem toe bereiken. Er is geen enkel ander medicijn in deze wereld die de beste medicijn is Jezus Christus, de Heilige Geest. De Heilige Geest. En wat gaat er vandaag gebeuren? Mensen worden hier vandaag gedoopt of wat? Vandaag gaan we ze laten zien wat er gebeurt in Rotterdam. Dat de Heer Jezus Christus nog steeds dezelfde God is. Die mensen bevrijdt, geneest. En vandaag zullen mensen gedoopt worden. Het is gelijk zoals de discipelen van Jezus met Jezus waren. Ze gaan de straten om te gaan praten over Jezus. En gelijk onderdompeld worden. En dat is wat Jezus gaat doen vandaag. Vandaag zullen we laten zien dat Jezus bestaat in Rotterdam. Geweldig allemaal. Het is een zonnige dag vandaag op deze prachtige zaterdag. Het is zonnig, het is warm weer. En dan, we gaan meekijken. En heb je nog iets om te vertellen aan mensen die het nu moeilijk hebben? Heb je een tip voor ze? Ja, de enige tip die ik voor je heb van Jezus is echt. God bestaat, de Heilige Geest bestaat. En er is een plek waar je kan komen, dat is de Victory Outreach Rotterdam in Zuid. Er zijn ook andere gemeentes. En ik kan jou zeggen, maakt niet uit waar je doorheen gaat, maakt niet uit wat je hebt gedaan. Als je roept tot hem en je gelooft in hem, zal hij komen en jou genezen. En er is geen enkel andere God die jou kan helpen. Alleen Jezus Christus, maar hij moet wel willen. Waar de weg is, is er wil. Oké, je bent geboren in Suriname. Heb je nog mensen in Suriname? Ik heb nog mensen in Suriname. Ik heb zelf familieleden die een gemeente hebben, gemeente ik ben. Ik wil hen allemaal groeten. Ik heb heel veel vrienden in Suriname. En ik wil ook zeggen tegen apostel Stephen Rijmen van doe iets goeds in Suriname daar. Al de mensen daar in Suriname, de jongeren, bij jullie handen bijeen en laat God het werk doen in jullie. En ook de mensen hier, laten we allemaal de handen in één om Gods werk te doen. Wij gaan je bedanken. Bedankt dat je voor de camera bent gekomen van Kulturu TV. En wij gaan even rondkijken en wat we nog meer te vinden, wat we nog meer zien. Ja, dankjewel. Hartstikke bedankt. U bedankt ook. Ja, mensen heeft het gehoord hier op de Kruiskade. Zang en natuurlijk dans. Er is een optocht hier naartoe vanuit verschillende kerken hierheen. En dan gaan we kijken. Er gaat gedoopt worden. Hier zien we een bad. Mensen gaan gedoopt worden. Een optreden. De mensen bedanken Jezus voor wat Jezus voor hen betekent in hun leven. En dan gaan we kijken wat er gebeurt nog meer hier op de Westkruiskade. En we zien het allemaal hier.
Ja, je ziet het, hè. Dat sprak ik ook even met een mevrouw, een Surinaamse mevrouw ook. Ze zegt, meneer, ik ben bekeerd, ik heb Jezus gevonden. Oké, dan zeg ik, ja mevrouw, als het u goed doet en u verbaat bij, nou goed zo toch? Natuurlijk, geloof in Jezus. Als het u goed doet, dat is altijd fantastisch. Ja, Brangas, Sajau de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier op de Westkruiskade. En natuurlijk wil ik ook in de Stramande. En hier hebben we er één en niet een zomaar iemand. Die zei, was die jaren, poku man poku. Ta poku en nakina strak. Hé meneer, hoe gaat het met u? Nou, alles lekkertjes. Ja man. Lekkertjes. En wat is je naam? Steven Olijveld alias Swana. Swana, wie kent hem niet? Want misaba poku het er, jong boy thing. En zei je nou, wat doe je nu zoal? Zei je doen? Nou, midden rustig even bezig naar een koorgroep met de dirigent erbij. Isabi, T-player kan ik een PC. Dan eindstand iemand veranderen even voor doen. Want er zijn erbij voor kaleren zijn erbij. Want nou mijn leer leest noto. Sam de best fossi. Dus fossi bij player gewoon aan bij de nasking is meegegeven. Ik groko in een boek dus isabi. Maar nou je lazy. Nou na lees we lezen. Fossi bij player naar een gevoel. Isabi. Maar ja, tegen kom ik daar iemand zoek op bereis uit. Dus dat moet ik kijken naar mijn dirigent Amare. Dus nou je kan lezen. Dus dat toont dat je van Holland bent, je kan lezen boer. Oh, je zomaar kon vrij. Ja, mensen, je hoort dat vrij. En je volgt de situatie tussen naar Congo en Suriname. Hoe lang ben je niet naar Suriname geweest? Want waarom het al lang afgekocht? Nou, ik ben pas terug. 10 mei ben ik speciaal om een verkiezing voor de van Ayahuasca. En dan kom ik 4 juni terug. En wat heb je meegemaakt? Saishi? Nou, Samisi, mi rei adi voor stemmen, mi waka om mijn pressie. Mi met langs maar persoonlijk, desmak me paroken voor stemmen. En dit is maar door een stembureau, de mij tijdens maar je mag niet stemmen, want hij heeft al gestemd. Daarmee actie dat we maar vadu kan. Want des maar vinger, nou op ink. En als ik me paroken, dan vast maar een stem, dan is mijn stemba. Dus VAP bij de fout bezig. Want mi volgt maar op de schoen. Heb je fraudeer. Plus kom het ook toe Ayuru, die stroom uit Valgue. NDP bij bijna 26 zetel. No stroom komt bij de nek aan nek. Vakang. Jong, wat fromo? De man fromo was soms dus de man lassie. Te lassie, im teki lassie. Dan ligt de Barca playing aan Madrid. Nou een big fight. Dan komt, sabi toch? If Madrid winning, Barca heeft leggen net tak, sorry hij winning. If Barca winning, Madrid heeft toch, Barca lukken nou. You win me. Dat na tori maar nou allemaal zo op dape. Maar nou, ik was toer, dus mi want tegen man van hieruit, dat als toeru, mek ama op als toeru, tjago ook toe mee ne osso. Teken mee go ne osso, klaar. Usa bij wan jongen Gianni Simons. Want jij in Holland, wan verkiezing waka, dan verliezen, dan feliciteren trouwens. Ama feliciteren man. Nou, ama dus even feliciteren, ik weet niet waarom, maar ja. Dus wanneer je boter op je kop hebt, dan is dat niet toch. Want je don't forget one sani. Ama dis bij bouwen straf of zo, na asset, voor kan stroto zalig, DBB. Maar mitak one sani en mitek Gianni Simons. Als straf of sama bouw dape, ongeveer mooi oranje. Dat de man spot engo dape, mek engo na egisel, sa bouw je trabang. De mamas fan bewijzen moest de, dat was fromo. Bewijzen moest de, en op chinse bewijs de jongen. Lukken naar ilas verkiezing, maar je teken fromo contract die fumang fugo asfalteer passie. Daar ook heb ik pas augustus, terwijl je lastig ba. Vakang. Jij niet? Je was los aan de meer. Mina drape, maar je bent de drape, Shisani. Boy, missie voeren. En Samisi, afromo sa de man bij zitten aan een computerwerk, moet ik een kring. Omdat mi bij de strappe herde, ade voor stemmen. Atori bij zitten naar Ouro SLM hoofdkantoor, Dr. Sefrat Monstraat. De man met papa passie meer. Ik heb het meegemaakt, man met de panga bijigong, in de Magrego Doro. Passie met Yuchi. Missie nanga mi egi ai ana mi wan beden bedanga drip chief mi tuf den boy mi nanga mi dokter o meke me live pe DTV stop dat pe ons stop omdat usi de man dat pe nanga den bijigong. Dan tak maar sana sandisi. Want voor het eerst wan verkiezing in Suriname maak ik zulke dingen mee. Maar ja, dan nou als verkiezing verklaard bindend, dus we krijgen een nieuwe regering en gimme mi breiti me ko omas makos de Wallis als president. Want wan mama nelibem chinanga angry. Isabi toch te papa gwilip oso na mamams control apche en tabi bi geboren
If mama no jem Bobby Merky, aan mijn overleving. Ja, toch, want mensen, je weet het, je hebt cultuur bij de verslag. Wat los maar lopen uit akkoorderen, want zusterverpleegsters, ze kwamen niet uit met hun geld, salaris de sari. Wat lopen maar is dat weet je? En nou de, maar chance heeft, amana machine dat wat lopen maar bij gwe liba akkoorderen, was aan de boel. Amansi, mata sabi de nama ede, loko, de mai feti oil and gas, oil and gas, oil and gas. Eigenlijk wan poko pasa musko, make you know oil and gas. Want de heer man zei vet van oil and gas. En de man zette de in voor kan vinden. Na man die de man chiri, zalig bouta. Na man zette in voor vinden oil and gas. Die de die natuurlijk profiteren. Ja, mensen, u heeft het gehoord. Hij is pas uit Suriname, heeft dingen meegemaakt. Trasma bij Gof gestemd. En de man met dat jongen, je hebt al gestemd. Terwijl een man aan mijn vinger, hoe kan dat? Rara. Gelukkig toch het recht moet zegevieren. De man sorry dat toch de trauma wini. En dan als het zo is, het is binden, dan op een gegeven moment de trauma moest consdombaga. Wat wil je nog meer kwijt? Wat wil je nog meer zeggen? Nou, we horen het dat we lukken zeggen morgen voor een nieuwe regering. We zijn naar power de man, van de man bondruka wang. Suma ede weri wan do buria, mek de schoppen dat eruit, mek asam kombo walesi. Zo is dat. We waren Odi, wil je nog mensen de groeten doen? Zij lukken. Jawel, mijn bara hier, Nederlandse bevolkingsgroep, Suriname. Hier gaan we tapu barwa Odi. Ja, oké. Dan bij deze moest ik maar poko jono. Apoko is na una ne besingen. Met Mati Roberto Wal. Upchi crioro, sranai sen kariwo yere, sanang konde sen kariwo yere, unkong no frede. Ciao. Ja mensen, je heeft het gehoord. En wat is je naam ook alweer? Steven Olijveld alias Swana, master. Swana, we plein bent. Zo bent u bij de baga. Nou, look, hier en daar overal een van lobby. Boy, de ne voor carrière. Alles is met je op Chinso, master blaster even een tijdje. Alles is bijna op Chinso. Ja, maar mensen heeft het gehoord, dus blijf hem volgen. Ja toch? En thank you voor het kijken. Abo. Ja mensen, je ziet het warm weer. Vandaag wordt het 33 graden hier in Nederland. 33 graden. We zitten nu op de Westkruiskade. En het is behoorlijk warm. En dan is het altijd fijn om even een badje te nemen. En dan zie je de kinderen genieten hier van het lekker weer. Een lekker bad is altijd gezellig. En dat allemaal hier in Rotterdam. En je ziet dat wat fijn dat de kinderen kunnen genieten. Ja toch? Dat is heel fantastisch mooi om te zien hoe ze genieten van het warme weer. Ja, bedankt aan jou de Baka Cultuur TV. Speciaal voor jou natuurlijk. Weer hier op pad. En natuurlijk op de Westkruiskade. En natuurlijk Theodoro Westkruiskade. Dat wil ik op Ronnie dit doen. We hebben het net gezien. We hebben een paar mensen gesproken. Ook van de kerk. En de een heeft het heel goed gedaan. Zegt hij. Hij is bekeerd. Want hij was een verslaafde. Maar hij heeft Jezus gevonden. En hij is weer, wij zijn positief om het zo te zeggen. Maar goed, we zijn vandaag bij Ronnie. En dan we vragen Ronnie altijd, hoe gaat het met Ronnie? Oh, met mij gaat het uitstekend. Het weer zonnetje schijnt. En je ziet allemaal van die vrolijke mensen. Ze stappen binnen en ze kopen wat. En je ziet gedreven mensen nu. En dan zie je wat de natuur met de mens kan doen. Ja, wat de natuur met de mens kan doen. Er gebeuren heel veel dingen nu op het pleintje hier aan de overkant. Een hele optocht van verschillende kerken die vandaag hier bijeen zijn. Muziek, dans, alles is er een optocht. En we hebben een paar mensen gesproken. En veel mensen die Jezus gevonden hebben. Anderen die heel erg verslaafd waren. Cocaïne, beroving, gevangenis. En die zeggen, nou ik heb God gevonden. Ja, nou dat is fantastisch. Als iemand zegt, ik heb Jezus gevonden. En ik ben bekeerd. Ja, zeker. Kijk, ik ben zelf ook wel gelovig, sowieso op mijn manier. Ik ben geen kerkganger dat wekelijks naar de kerk gaat. Maar ik ben er wel van bewust dat er een veel grotere macht bestaat. Wat we niet zien, maar wat we wel kunnen merken. En als we enkel maar om ons heen kijken naar de natuur. Naar wat er allemaal gebeurt. Hoe dingen soms kunnen ontwikkelen zonder dat er één hand erin heeft gezeten. Dan moet je ervan uitgaan van dat er een veel grotere macht bestaat. En dat noemen we Jezus. En Jezus is zeg maar gestuurd door onze grote Heer daarboven. God. En dan kan je niet ontkennen dat je niet weet of ziet dat er een grotere macht bestaat.
Zo is dat helemaal. En dat respecteren wij. We zeggen altijd iedereen zijn waarde. Jij geloof, overtuiging, wat jij beleidt. Dat moeten we respecteren. Ja? Als het je helpt, geloof erin. En de een gelooft in Jezus, de ander in, weet ik het, de ander in Winti misschien zelf. Als het helpt, dan zeg ik, ga zo door. Zo is het helemaal. Ja, zeker. Kijk, ze zeggen het ook, hè. God heeft ons alles gegeven. Alles hebben we meegekregen. We moeten alleen proberen de juiste keuzes te maken. En ja, jammer genoeg, heel veel mensen in deze tijd, vanwege dat geld ons blind kunnen maken, dan maken we soms foute keuzes. Waar uiteindelijk anderen misschien benadeeld worden of gedood worden. Puur door de financiële gewin van wat er allemaal in het spel zit. Maar we hebben alles gekregen. We hebben enkel maar ook een hart voor gekregen om de juiste keuzes te maken. Maar mensen maken vaak foute keuzes puur door het geldgewin. En ja, daar kan je heel weinig aan doen. Geldgewin, en we zien het allemaal. Geld, geld, geld. Er was een meneer die zei iets in Suriname. De een begon als roof, dief, weet ik veel wat nog meer. En dan gaan ze de politiek in. Dus je gaat beginnen bij... Had je het gehoord? Nee, ik had het niet gehoord, maar het is bijna een vaste manier van voorbereiden op het leven. Dat mensen speciaal gaan studeren. Want ze weten dat hoe meer papieren je hebt, hoe meer kennis je hebt. Maar uiteindelijk gebruiken ze dat ook verkeerd. En dan gaan ze mensen manipuleren. Ze gaan mensen het harnas injagen. Enkel maar dat zij de financiële voordeel kunnen krijgen. En dat ja, vind ik geen gezonde zaak. Geen gezonde zaken. Goed, je hebt het een beetje gevolgd, Suriname. Hoe het aan toe is gegaan, verkiezingen zijn geweest. Heb je het kunnen volgen? Ik heb het zeker gevolgd, vooral toen ik van de tijd nadert. En uiteindelijk gaan er besluiten genomen worden, mensen gaan keuzes maken. En ik denk dat, ja, kijk, het is zo gelopen, maar uiteindelijk zegt het meer van dat hoe Santokhi zich gedragen heeft. Kijk, als je het goed had gedaan, dan gaat de gemeenschap achter je staan. Dat is een heel logisch iets. Maar als je het fout hebt gedaan, gaan mensen ook met je afrekenen. Ja, en op dit moment denk ik dat hij al gigantisch veel hoofdpijn heeft. Inderdaad. Denkwerk, want hij had erop gerekend van dat er komt genoeg geld in het laadje. Dus en dan kon hij het zeg maar beheren en beheersen. Maar uiteindelijk heeft hij de boot gemist. De boot gemist en ja, de Twalk heeft gesproken. De NDP is als grootste uit de bus gekomen. Dus ze kunnen een regering gaan vormen, zeg maar. Maar Santokhi nog weet, hè? Santokhi nog weet, maar volgens mij heb ik want als je volk nog niet meer, dan kan je maar één ding doen. Dan kan je alleen maar dingen gaan doen om voor ophef te zorgen en voor heisa te zorgen. En uiteindelijk daar heeft de gemeenschap geen baat bij. En als je dat gaat doen, dan weet je van dat je het alleen maar moeilijk maakt voor de mensen onder elkaar. En ik denk niet dat hij dat op zijn kerfstok wil hebben. Maar mijn vraag is, want normaliter zie je hier in Nederland, als je weet van ik heb verloren, dan feliciteer je de andere partij. Dan zie je Rutte of zo, of weet ik veel wie, die komt voor de televisie. Die zegt, jullie hebben gewonnen, nou ik feliciteer jullie. Heeft Santokhi dat gedaan, denk je? Van wat ik gehoord heb, heeft hij nog steeds niet gedaan. Maar het zegt meer over die man, hoe die in elkaar zit en wat voor plannen die had toen hij daar zo zat. Want als je echt een democratisch gevoel hebt voor het land en je hebt het liefde voor het land, dan denk ik dat je blij moet zijn dat mensen bewuste keuzes hebben gemaakt, want daar heeft hij zelf naar gezorgd. Dan moet je blij mee zijn dat mensen keuzes hebben gemaakt en dan is het zijn taak om die persoon die ervoor gaat te feliciteren en hopen dat die persoon het veel beter doet dan hoe hij het gedaan heeft. En proberen toch, want het zijn politicussen, dus ze blijven toch onder elkaar een beetje steunen. Maar het laat zien van wat hij allemaal van plan was met het land. Om zeg maar zoveel mogelijk binnen te halen en dat is hem niet gelukt. Nee, want nu oil en gas, dus iedereen weet dat daar straks gaan de miljarden binnenkomen. En ja, ik denk dat hij misschien zegt van ja, ik wil nog doorgaan. Dat was hij eigenlijk van plan. Maar hoe naïef moet je zijn om te weten van dat je mensen op een of andere manier hebt benadeeld en dan hopen dat die mensen nog op je gaan stemmen. Ik kan me dat niet voorstellen dat hij daarin geloofd heeft. Hij is een beetje een naïef gedrag is dat. En ja, het heeft hij aan zichzelf te danken. Oké, laten we kijken hoe het verder gaat aflopen daar in Suriname wat de verkiezingen betreft. Het volk heeft gesproken en we zijn benieuwd. Maar hier in Nederland, ook Wilders heeft aan de bel getrokken en zegt nou, ik laat de regering vallen. Heb je dat ook zo'n beetje gevolgd? Hoe gaat het hier in Nederland? Ja, we hadden het laatst ook daarover. Het zijn allemaal gestoordelingen die nu opstaan. Allemaal gestoordelingen. Het lijkt alsof die gasten niet
Ja, kijk, ik ga ervan uit dat als je politicus bent en je hebt en je hebt keuzes gemaakt om het land te gaan regeren, om mensen zeg maar, te gaan sturen, dan moet je toch wel een voorwerk gedaan hebben om te weten hoe je ermee aan de slag gaat. Maar het lijkt alsof ze het huiswerk hebben gedaan en ze maken de grootste fouten. En wat met Wilders is gebeurd, vind ik zelf, dat die glas heeft stuk geslagen. En als hij een derde keer weer komt, dan weet ik niet. En dat wil ik net zeggen, het is al de tweede keer dat hij het doet. Hè? Hij doet het de tweede keer en toch willen ze met hem werken. Gelukkig dat de VVD nou zegt van, joh, we willen niet meer met hem werken. En hopelijk dat het volk nou ook gaat inzien van, joh, moeten we wel op Wilders stemmen. Ik denk dat het kwartje ook bij je gemeenschap gaat vallen. Want als je het 1 keer hebt gedaan en je ziet hem weglopen als het druk te hoog wordt. Tweede keer doet hij hetzelfde. Nou, het is die man's manier van handelen. Dat wanneer het te heet wordt, dan rent hij weg. Dus het zal hem ook wel zetels kosten, denk ik. Ja, goed. Inderdaad, we zien dat het lekker weer is in Nederland. Mensen, het is heel fijn hier op de Kruiskade. Zijn er nog ontwikkelingen hier in Nederland? Want ik ben een maandje weg geweest in Suriname natuurlijk. En dan hebben we de verkiezingen mee mogen maken daar. En zijn er nog dingen hier gebeurd in Nederland? Je ziet dat Trump bijna in Nederland is, geloof ik, of hij is er al. Ja, de NAVO-top, die gaat allemaal in Den Haag bezig zijn. Maar kijk, er gebeurt op dit moment zoveel in de wereld dat je bijna niet meer weet van waar je focus moet houden. Want Israël die is volop bezig met Gaza en nu hebben ze Gaza genoeg kapot gemaakt. Nu zijn ze bezig in Iran en hier in Nederland. Dus uiteindelijk is de wereld in dusdanige beweging dat je bijna niet meer weet waar je focus op moet houden. Maar ik probeer het toch zo nauw op de voet te volgen. Ja, we volgen het zo een beetje. En de vraag is, wat gaat Trump nu doen? Want hij heeft zoveel schepen daar naartoe gedelegeerd. En de vraag is nu, gaat hij aanvallen of zegt hij van, joh, is een dreigement? Ja. Die man die heeft altijd power praat. Weet je, om te kijken als hij mensen zo kan afschrikken. Maar hij gaat, vind ik, op een kinderlijke manier gaat hij ermee om. Want op het moment wanneer hij het lanceert, hij gooit met grote woorden. En op het moment wanneer hij ziet van, er komt geen beweging in, of er komt te veel beweging in, dan trekt hij zich terug. Nou, dus uiteindelijk weet je ook niet wat je aan zo iemand hebt. Dus het is altijd afwachten met dit soort typisch. Ja, mensen, je ziet het, we zijn in een moeilijke tijd nu in de wereld. We zijn nu bezig hier in Nederland met een... heb je gevallen hoeveel geld het kost om deze man te beveiligen, Trump? Oh jee, ik had het wel gehoord. Het gaat in de miljoenen. Het gaat in de miljoenen en hier zo lopen mensen te klagen over huisvesting. Geld wat niet genoeg is, alles is duurder geworden. Maar je merkt nu in wat voor scheve wereld we leven. Hè? En dan, het lijkt steeds erger te worden, maar ik hoop dat het een keer een kwartje gaat vallen dat mensen gaan ontdekken van dat, waar zijn we allemaal mee bezig. Waar zijn we mee bezig in deze wereld? Want 1 persoon moet beveiligd worden en miljoenen gaan daar naartoe. Echt marineschepen, militaire politie om 1 man te beschermen. En omdat hij naar Nederland komt, terwijl andere mensen honger lijden, pijn hebben. Natuurlijk, Nederland is een land wat goed georganiseerd is, dat neemt niet weg. Maar toch heel veel geld gaat er naar om 1 man te beveiligen. Goed, we staan hier op de Westkade bij Ronnie. En natuurlijk als je bij Ronnie bent, nou, je vindt een mooi crossie, waar je natuurlijk mooie dingen kan kopen. Ronnie, hoe gaan we aan de zaken? Dekyu krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Oh, het gaat goed, ik mag niet klagen. Kijk, vanaf dat er een ommekeer kwam in de wereld, dan moet je automatisch ook aan jezelf werken. Dus ik probeer zo tevreden mogelijk met dingen om te gaan. Ik maak mezelf niet meer gek. Vroeger had ik dat soort gedrag ook. Maar ik ben een wat tevreden mens geworden. En ik blijf wel mijn best doen, want er bestaan toch nog altijd mogelijkheden. Maar je moet die tevredenheid inbouwen, zodat je ook de rust voor jezelf behoudt. Heel mooi. Goed, Ronnie, we gaan je weer bedanken. Is er nog iets wat je wilt zeggen of wil je nog mensen de groeten doen? Nou, vanwege alle gekke dingen wat in de wereld gebeurt, dan zou ik graag mensen een hart onder de riem willen steken. Van dat, jongens, blijven jullie rustig. Kijk, want we staan er niet bij stil, maar mensen worden er al gauw paniekerig door van wat ze zien en wat ze horen. Nou, probeer je rust te houden en focus je een beetje op die grote man. En doe je ding, maar doe alles met mate en focus op die grote oppermacht en dan komt alles wel goed.
Heel mooi gesproken, Ronnie. Dankjewel weer. En we zeggen natuurlijk tegen de mensen mooie woorden van Ronnie. En blijf Ronnie ook steunen. Kom graag hier in de winkel bij Ronnie aan de Westkruiskade. En hij ziet jullie graag hier. Oh ja, dat zeker. Mijn klanten die sta ik elke dag voor open en ik doe het met plezier nog steeds. Dankjewel. Dat is weer mensen, dit is de Ronnie. En blijf afgestemd op Cultuur TV. We gaan voor jullie weer de straat op om te kijken wie we nog kunnen spreken. En dan, blijf afgestemd. Abo. Ja, brada, dat jou de Baka Cultuur TV speciaal voor jou hier op de Westkruiskade. En natuurlijk wil ik ook bij de Stramande. En natuurlijk weer Takjitori. Dag meneer, wat is uw naam? Goeiedag, mijn naam is Norman Roos Shepard. Hey Norman, hoe gaat het mee? Ja, rustig aan. Gadouani. En alle blessings aan mij kiezen. En alle blessings aan mij unu. Nou, we gaan tak even naar Cultuur TV. Ik ben net bij Minetan, zo naar Rotterdam. Ik woon in Antwerpen, België. Maar we gaan tak over de situatie voor Suriname. Dan de Suriname in het buitenland. Ik zeg één ding van, kijk, ik volg Limbo, ik volg Cultuur TV, alle fasia. Maar als je zijn naar Suriname, ik breed die volk, want we zijn naar Europa, ja, zo. We horen krak alle fasie. Maar mensen daar in Nederland, in Suriname, denken viering, want dit is op zijn zaak. Maar in Lugu, dat is spiritueel fasie, we vieren ook toe. En als spiritueel fasie, we bidden ook toe godapen. Dus een regering zal kunnen, dan bidden Sami ook toe ben doen. Ik heb laatst een foto gezet op mijn Facebook. Per midden naar kerk en meer ora serna fragara lok toe. Voor begi dat alle de takru ogri don't denki die dibrip chimine mak takso. Maar ik zeg één ding van, ik ben blij dat ik go over. Ik zeg één dat ik no serna man, a criminaliteit in serna. Enige vast voor kan lossen op, vooral de furu. Naar roken, creëren, opleidingen, begeleiding. Want de banse doet de roof. De man abib tien vrouw en een moeder hebben gegeten naar roken, monino boom. Luko sa regering, a vorige regering liep je unu. Walo weer dus meer arki lembo, nanga cultuur, me arki bijna ala dei. En me sibu palo sampen bi wan takwan sami. Maar luko fagado de toch, als ik me komt naar Rotterdam en dan kom ik hem tegen, kom ik cultuur televisie tegen. Wat zou ik tegen doen, luko no? Uno me grap na Suriname. Gado no do next lekwa grap. A do alasani ernstig. Ulibi bunang schreef, ulibi eerlijk. Suma takru go integreren. Weet je, if in een man vinden, go zoeken, wasa abeng, dat kan jeppie. Want ik weet dat kijk, we zijn mensen, we zijn even maar op de aarde. Go liba libi, respect. Ulibi wan vastje dan schreef je dat AI is ook een mens. Unabilang alibi. Is een seconde voor Gods tijd. En een seconde naar 1000 jaar. Maar die breedte dat we met cultuur TV lek van gado zijn niet kunnen passie. Mooi, maar hoe lang ga je naar België? Hoe lang ben je in België? Ik woon al bijna 10 jaar in België. Okay, wat is de reden dat ik ga België? De reden is dat ik ga België en want trapaki naar Bakara. Kijk, als het was, als systeem naar Holland, toch? Alek de man met kwam Holland aan een paradijs. Maar los man, ik begrijp het systeem, maar het is eerlijk, het is echt zo. Ik heb hier jaren gewoon ex-militair, Alassane mi doe maar een boem gedragsbriefje. Ik doe opleiding met tekpapier, ja, maar het systeem, ja, een regering van ik begeleid, is niet goed. Nederland. Nederland. De mij ligt op, de mij belasteren volk. Belastingparadijs, kom op man. Kom jullie allemaal in België wonen, joh. Dan ben ik last meneer een woordvoerder voor NDP, Pankataki. Dan ben ik tegen zeiden me ki tata op een ambassadeur naar Suriname. Tata, Nederland is geen Zuid-Amerikaan, toch? Maar België, hoe dingen zo men in België, toch? We zijn totaal 20.000 Surinamers daar. We werken, we zijn ondernemers, we zijn alles. Anderen willen investeren. Zeiden met Suriname kan contact met België op een ambassade. Weet je? Maar dan legt meneer een panka uit. En maar ook contact, ja, dit en dat. Het is niet waar. Waar een denken is, waar een visie is, kan het wel waar zijn. En midden erachter, Suriname moet op een ambassade voor België.
En een lijn moest op, een toerisme-lijn, voor een skyline. Utek komt aan Bergie. Met de Bergie vrij was er aan man. We zijn het monopolie zat hier zo van Nederland. Maar is die one going kaaskippen. Maar wat doe jij nou in België? Wat is je beroep? Wat doe je? Nou, ik ben logistiek gelitaliseerd. Ik doe vrachtwagen. Ik ben een bachelor logistiek. En ik rijd vrachtwagen nu. Ik rijd contra, want ik woon in België. Ik rijd naar Wallonië, Charleroi, Tournai. Ik ga leveren aan Lausanne en Biggie terug. En afas van Marokko dat ik Marokko naar stress, Marokko naar spanning. Marokko relax, noas mannen lonei bakken. Maar ik heb hier ook jaren gewerkt in Nederland. Stem mij lei bakken. Maar dat is bekend, de meeste mensen zeggen dat die naar België gaan. Ja, de gezondheidszorg daar is veel stukken goedkoper, noem maar op. Dat is waar, dat is zo. Want toevallig ben ik ook toen naar consult over de Surinamers die daar komen. Het is zo van, kijk, aan het tak gezondheid, wang, op een profijt. Je krijgt maaltijdcheck. Je krijgt belastinggeld. Je vakantiegeld. Een koningschap geeft vakantiegeld. Meestal 2900. En je krijgt je loon. En je werkt geen 10, 20, 30 uren. En het is waar, meer per jaar qua ziekenverzekering, hoe krijg je 75 euro. Wat een verschil met Nederland. Ja, kijk, het is al algemeen bekend dat Nederland is een opgelichte... Maar Congress heeft een takru. Dus 75 euro per wat? Per jaar. Per jaar, 75? 75 euro per jaar. Maar je moet wel voor je medicijnen betalen tegen de apotheek. Tegen de medicijnen naar de apotheek, misschien moet je een euro betalen. Tegen naar Datra, dan kan je bij 2 euro, 3 euro. Maar qua verzekering daar is verschrikkelijk goed. Daarom gaan veel mensen naar België. Maar kan iedereen zomaar naar België gaan of moet je bepaalde dingen doen voordat je naar België gaat? Kijk, België is een land, is een Europese land. Iedere Europese landen bij de EU kunnen gewoon gaan werken in een van die landen en verblijven. Dat mag. Dus iemand met een Suriname met een Nederlandse paspoort kan gewoon daar komen. Als zijn verblijf, bij Rocco, als je gewoon zo, kan dat. Maar de Surinamers die van Suriname naar hier komen, want Suriname is geen Europese Unie. Wel een Europese Unie landen de Suriname, Frans-Guyana. Maar Suriname is geen Europese Unie. Dus allemaal als ik me op naar Suriname voor welvaart in Europa, België. U doet boem informatie, u doet inlichting. Want jullie kunnen komen waar jullie willen hebben. Jullie zijn mens van de aarde. A grond tapu na un osso. Dus als je nu naar België wil komen, volg de proto-systeem, hoe ze het doen in België. Van, je moet een aanvraag doen, verblijfaanvraag, en dat is een bijlage 19. En het is niet simpel. Je hebt voor patiëntie wajari. Dan krijg je je verblijf. Ik ken een heleboel mensen die 2 jaar hebben gewacht en ze hebben hun verblijf, ze werken, ze krijgen vakantiegeld. De kies maaltijdje, alles aan de appels, de appels. Mooi gesproken, duidelijk, informatief. Dus mensen die naar België willen vertrekken, dus ja die doen er wat mee. Hey, je hebt het woord God een paar keer laten vallen. Is hier vandaag, misschien wel ook kerkie konja. Ze zijn bezig. Wat betekent God voor jou? Kijk, en voor het eerst sma en worship God. En voor het eerst sma en worship Joshua. Want ik ben een pastor, weet je, maar ik ben een pastor voor Rokoman. Ik ben een pastor voor Lontekwan Kerkie. Ik ben een pastor door de vast van mijn Libi. Dan ga ik naar Jimmy. Dan kan ik bepaalde dingen aan jou zeggen van nee, ga dan loop zo dan, want ik ken die hele script. Nou, God betekent wel losan gimi. Mi lobeng, alla fasi. Ik zeg iedereen, hoe loopt God dan weer ati? Staat in Psalm 91. Toch? Te sukumi na weer ati. En ik zeg iedereen dat kerkie deja zo, en een no kerkie deja. Kerkie de overal. Maar we roepen het kerk, we zeggen het kerk, maar het is gewoon een gemeente dat mensen bijeenkomen en de tak over een creator, de tak over Agado, de tak over Joshua, hoe we moeten leven. Uteking, want kijk, ik sta hier, toch? En een young boy jammer, ik ben een oud Rotterdammer, maar ik ben ook een oud Surinamer. Maar met dat wansani, if we maar tek Gado, volg Joshua, dan moet ik kijk maar naar men. En alassani abi, en alassani mi eteki, maar sa okonami.
Dan ga je is het in Konami. Mooi gesproken. Mensen, dit was het ook alweer. Wil je nog mensen de groeten doen die naar jou kijken? Nou, allereerst maar zijn ik mis aan sap. Mijn familie, Sylvester, de Isaias, de Dors, de Rozenblad, heer Coroni, mijn kinderen, Gracella, Sibrinho, Sharifa, mijn grandching, de Baraf Bina Sernang, Ja Holland, de trouwen naar Amerika. Kademina Karune, maar met Takwasani, mi lobu alamala. En alobi van lobunu. Dat want ik ulibi boom, udusa gado wani. Dan ben ik allemaal odi. Mooi zo, dankjewel. Dat is het ook alweer mensen hier op de Kruiskade. We gaan even verder kijken wie we nog zien. En bedankt voor nu. Oké. Ja mensen, het is eenmaal drukte hier op de Westkruiskade. Je ziet het, de Maidu de Rocco natuurlijk. Eén drukte, één op onthoud. En natuurlijk, we maken moeite. En Luco Sepsa. Cultuur TV speciaal voor jou hier op de Kruiskade. Ja, maar dan gaat jou de Cultuur TV speciaal voor jou. En natuurlijk doen we dit op de Kruiskade, Westkruiskade. En dan natuurlijk we gaan Toko Kondreman. En natuurlijk, dan zien we een paar gasten hier. Dag heren, hoe gaat het met jullie? Met mij gaat het fantastisch. Ik ben bij mijn vrienden, mijn familie, mijn broer. Dus ja, het zit altijd goed bij mij als ik hier kom. Geweldig is dat. Hoe gaat het met jou? Alles als je dit? Alles gaat lekker, alles gaat goed. Mooi weer. Ja, gaat goed, gaat goed. Mensen, jullie hebben het een beetje gevolgd. Het is warm weer, gezelligheid. Hoe gaat het hier in Nederland? Want ik ben net terug. Vertel me een beetje. Hoe gaat het leven hier? Het leven is, ja, het is best wel hard. Als je hier niet werkt, ga je niet eten. Hier is het niet slapen. Je moet gewoon opstaan en gewoon gaan werken. Wat zitten? Als mijn moeder het kon, kan ik het ook. Als hij het kan ik het ook. Als hij het kan ik het ook. Dus het is moeilijk, maar je moet gewoon je werk doen. Je moet gewoon je werk doen. Hier de baas hemzelf van Toko Kondreman. Hoe gaat het mee? Fali Biego. We horen overal, het is harde tijd. Maar hoe gaat het hier? Het is sowieso hard, maar wat is er, we moeten het beste van kunnen maken. We komen ook tegemoet naar de klanten toe, sowieso. Dus zodra ik zeg, van alles kan je hier vinden. Dus we proberen een schappelijke prijs voor de klanten ook te maken. Dus alles is duur, maar sowieso in een andere hebben we onze acties. Dus we maken sowieso onze klanten blij. De klanten moeten tevreden zijn. De klant is koning. En hier kunnen we lekker alles vinden, zo'n beetje. Als we het over tropisch praten. Dus dat, sowieso. Maar je ziet het zo, als je binnenkomt, alles is vers. Iedere dag wordt alles vernieuwd, ververst. Dus klanten kunnen niet klagen van het zijn oude spullen of wat dan ook. Kijk, soms zit het weer tegen. Weer tegen in de zin van, het is mooi weer. Onze bladgroene, dat gaat snel. Het wordt heel snel slap, verouderd. Maar we zorgen wel dat we continuïteit en versheid hebben. Dat is belangrijk. We houden van lekker eten. Die meneer daar, even een vraag voor jou. Je volg je de situatie ook in Suriname zo'n beetje? Ja, af en toe. Kijk, ik ben een trotse Surinamer. Ik blijf een trotse Surinamer. Maar ja, nu ben ik hier. Dus ja, af en toe doe ik het wel. Geweldig, want we blijven Surinamers en we houden van lekker eten. Wat is het lekkerste wat voor jou? Wat vind je zo lekker hier om te eten? Kijk, sowieso werk ik op de zaterdag ook hier. Bij mijn broer, mijn tweede broer. Dus ik vind van alles hier Surinaams. Alles wat ik wil eten, koop ik gewoon hier. Antroa, sopropos, alles gewoon. Suriname, tweede Suriname is hier. Tweede Suriname, mensen, jullie horen dat alles is hier te verkrijgen. Anja Sweetie gevaarlijk. Suriname, kom je wel eens daar? Nou, zal ik het mooie vertellen. Einde van de maand ga ik naar Suriname. Wauw, we worden jaloers allemaal. Lekker naar Suriname. En ja, als je naar Suriname gaat, ik zeg altijd, jongen, geniet. Ik ga genieten, maar ik ga meer voor mijn vader. Hij wordt 80 en ik wil de tijd met hem doorbrengen. Lekker feesten ook? Feesten zitten bij mij niet in. Want als ik ga feesten, kan ik het beter het geld uitgeven aan mijn vader, aan mijn broertjes en aan mijn tante. Dus daar ga ik mee voor. Wat hier, als je werkt, kan je het verdienen. Dus wat ik heb, besteed ik liever hieruit en aan mijn vader en aan mijn broertjes en mijn zusjes. Snap je? En het vitamine, de zon, dat is bij mij belangrijk. Heel belangrijk, we hebben net gezien, sopropo, antroa, alles heb je hier. Zijn er nog aanbiedingen? Genoeg aanbiedingen, bladgroenten, vleeswaren, van alles en nog wat. Je komt wekelijks binnen of maar 1 keer in de week kom je zeker binnen en je ziet zelf wat we acties hebben. Je neemt je tas vol mee naar huis en je gaat lachen naar huis. Dat is zo en zo.
Dat sowieso, mensen, jullie hebben het gehoord hier bij Toko Kondreman. En natuurlijk, jullie hebben mensen ook in Suriname die naar ons kijken. Wil je nog mensen de groeten doen of heb je nog wat te vertellen? Ik doe heel Suriname de groeten. En ik ben onderweg. Ik kom naar jullie toe. Geweldig is dat. Ik sluit me daarbij. Iedereen groet aan Suriname. En als ze komen in Nederland, laat ze altijd welkom zijn hier zo. Waar is het weer? Toko Kondreman. Iedereen is welkom bij Toko Kondreman. Westkruiskade. Juist. Mensen, nogmaals, heel Suriname groeten. En het moment dat je hier in Nederland bent, kom bij Toko Kondreman. Jij Alasangi, Pangi, Florida water, Ibiri, alles cultureel vind je hier. En je Surinaams producten. Toko Kondreman, naar enige wang in Rotterdam. Je heeft het gehoord sinds jaar en dag. Toko Kondreman, ik ken het sinds middag met kak. Toko Kondreman. Want het is echt, heel lang met konja. Dat ben opknap, dat je Tori. En altijd, vooral op de zaterdag, was het een gezelligheid hier. Ik ben hier opgegroeid. Hier bij Toko Kondreman. Dus mensen, kom gezellig allemaal naar Toko Kondreman. Oké. En u ziet het zo proppen aan troeven, alles oker. Alles kun je hier krijgen, peper. Je ziet dat schriftje. Oh, lekkere manja schriftje. Hey. Jongen, alles is lekker hier. Mango, manja, alles hebben we hier. Dus als een sweetie, natuurlijk. Met avocado, alles aan meshija. Dus mensen, zo gezond als wat avocados er meshija zo. En dat allemaal bij Toko Kondreman. Ja, maar dan gaan we de Baka Culturo TV speciaal voor jou. Hier op de Kruiskade, Westkruiskade. En natuurlijk wil ik op de Sramande. En we kennen deze al. Deze is een belangrijk iemand hier bij Culturo TV. Want ik ben over van hoe hij praat. En goed, hoe gaat het mee, Fafi? Gaat goed? Jawel, gaat goed. Wat is je naam ook alweer voor hen die je nog niet kennen? Ik ken het Olijfveld van de Radio Commacandra. En hoe gaat het mee? Ja, gaat goed. Is alles aan shooting? I go, ja. Mooi. De situatie, er is zoveel gebeurd de laatste keer dat ik je sprak. Hebben we een mooi gesprek gehad over de gang van zaken daar in Suriname. Heb je het nog een beetje gevolgd? Ik volg het nieuws. Ik draai radio, dus ik draai elke dag de nieuws. En wat valt je op? Ik val op dat er, heb ik begrepen, dat de stemmen zijn geteld. En we krijgen nu toch, want we zijn de eerste, maar ze toch ook zo'n vrouwelijke president. En dat ik kon toe. Ja, dat je bent blij? Ik ben blij, ja, want dan uit elkaar horen in Sanang. Ja. Waarom zou je blij moeten zijn? Wat zie jij in de persoon van een vrouw? Omdat voor het eerst in onze geschiedenis komt er een vrouw aan de macht. En we moeten gewoon de vrouw de kans geven. Ja, dus dan dat hoor ik. Maar Santoki, hoe is het met hem? Heb je gevolgd? Is hij weg? Heeft hij de winnaar gefeliciteerd? Heb je wat gehoord daarover? Nog niet, maar dat zal gaan gebeuren, denk ik. Ja, want hier meestal zie je de regering, partij Winnie, alles wang een beetje feliciteren aan Winnie. En dat is nog niet gebeurd, geloof ik. Tjana, feliciteren het. Tjana moest voor feliciteren, want Alassi. En van mijn volgers is er aan Pina Desma. Ja, voor het eerst in de geschiedenis is mijn Pina zo. Dus ja, hij moet gewoon weg. Wat is het ergste wat hij gedaan heeft? Miluku, 2 weken terug. Bijna heerst en hij zongen. En ze midden in Senang, jong boy met grokong. En Senang is zongen. En desma ze gewoon aan de macht moest zorgen dat krinden gotro, bagger de liba dat moest doen. Want bijna 100 jaar is Senang is zongen aan de kant. 100 jaar is Senang is zongen. Lange serif is Senang is zongen. Ze want je alle kong een foto de onder water aan de kant. Het kan niet. Heel veel mensen zijn vertrokken, hè? Want salaris, dat is Sari. Ja, daar moeten ze ook in meedoen, want ook met de salaris. Je kan niet jaar in jaar uit met de salaris leven, alles gaat duur. Dus ze moeten ook de mensen hun salaris ook laten voeren. Dus maar salaris op. Oké, dus de komende regering heeft een taak om te doen. Ik denk volgende regering wat ze moeten doen is gewoon, Simons is de hoofd. Wat hij moet doen, moet de adviseurs aan alle posten zetten bij de ministers. Om alles in de gaten te houden. En
eindresultaat, president in Luku, dat jongen dus wil doen, dat moest gebeuren in Suriname. Oké, en je denkt in 2-3 jaar tijd of wat? Suriname kan go stabiliseren. Het kan stabiliseren. Ja. Want er komt geld binnen. Ja, eigenlijk wat ze moeten doen, ook de koers, als het gaat om valuta. Je moet eigenlijk in Suriname geen euro laten rondgaan. Nee, je moet gewoon Surinamse SCD gebruiken. Weet je, dat moeten ze doen. Oké, je zit achter de knoppen, je bent radioman. Mensen bellen ook naar je studio. Ik krijg regelmatig, kijk, morgenavond hebben we ook interviews vanuit Suriname. En dan, we praten ook met belangrijke mensen in Suriname. Dat is heel goed. En wat staat op het programma morgen? Met wie hebben jullie gesprek? Ik weet niet precies met wie mijn collega gaat praten, maar als je Radio Kumakandra volgt, dan zie je elke zondag. Is Iwan Lopman, mijn collega, die doet dat. Als het gaat om nieuws, dat doet hij. Gesprekken uit met politicus, dat doet hij. Ik ben meer van de muziek en als het gaat om muzikale interviews met muzikanten, dat doe ik. Oké, mooi. Jij bent meer muziek. En dadelijk Kitty Kotti, over 2 weken is er feest. Wat ga je doen? Ga je draaien? Wat ga je doen? Ik ben de DJ op het plein hier op de Westkustskade. Dat doe ik al meer dan 6 jaar. Hè. En ik draai van 12 tot 5. En daarna komt weer een andere DJ die ik heel goed ken. Dus het wordt gewoon de bom. Als het zo mooi weer is, wordt je dus maar een keer lang apoko. Je man keer aan apoko. Dat is over 2 weken 1 juli. Kitty Kotti, hier op de Kruiskade. En ben dit toe toch? Ben dit toe, ja. Dus je moet volgen Westkustskade als schema. En dat is de maar ik draai van 12 tot 5 en dan komt Menes. En als zo corona bent, is er opmaat, is er zomaar draaistonden, is allemaal wakka. Wandelen, het lekker druk weer, zoals al de voorgaande jaren. Kitty Kotti 1 juli mensen, hier op de Kruiskade. En natuurlijk, oké, mensen die kijken naar jou vanuit Suriname of overal ter wereld. Heb je nog iets te melden, wil je nog wat zeggen? We willen het beste wat we willen voor Suriname, het beste willen we hebben. We willen dat Suriname vooruit gaat en dat is meneer Mjampina. En dat doen we niet. Dat willen we. Heb je nog mensen te groeten? Ik doe iedereen de groeten, familie, vrienden. Instagram, Baru, Odi. Oké, dankjewel. Dank je dat je voor de camera bent gekomen van Kulturu TV. En zeg ik weer tot een volgende keer. Abu, thank you. Dankjewel. Kulturu, doei. Okay, don't let me hear you. This is the day the Lord has made. Ja mensen, u ziet het vandaag weer hier op deze zaterdag. Het is gezellig, het is fijn hier om hier te zijn. Tussen de gelovigen, om het zo te zeggen. Dag mevrouw, wat is uw naam? Lucia. Lucia. Dag mevrouw, u bent hier vandaag. Wat betekent deze dag voor u? Het is een hele mooie dag. Een dag wat God ons gegeven heeft. De dag wat God ons gegeven heeft. Waar komt u vandaan zelf? Waar bent u geboren? Suriname. En hoe was het vroeger in Suriname? Was u al gelovig? Jawel. U bent gelovig opgevoed? Ik was niet helemaal zeg maar in de sporen dat je, weet je wel, je gelooft, maar je moet ook doen wat God je vraagt. En daar was ik nog niet zo in. U bent naar Nederland gekomen en toen bent u zich gaan verdiepen erin? Ja, zeker. U bent naar de kerk gegaan? Ja. Welke kerk? Levend Woord gemeente. Oké, en wat betekent God voor u? Wat doet God voor u? God is mijn leven. En in alles mag ik in hem geloven. En hij doet wat ik vraag. Als je bidt, ja, hij beantwoordt je gebeden. Heeft u wel eens iets meegemaakt? Waar u dacht, oh dit is een wonder, God heeft hier geholpen. Is er iets geweest in uw leven dat u zegt, nou ja, prijs God. Jawel. Wat heeft u meegemaakt? Ik ben heel ernstig ziek geweest. Ja, wat heeft u gehad? En nu hier. Wat is gebeurd? Nou, ik had het aan mijn nieren, aan mijn hart, dus heel veel. Maar ik sta hier nu. Door zijn genade. God genade. God is groot. Amen. En u lag in het ziekenhuis, maar ze hebben gebeden voor u? Ja, ze hebben ook gebeden.
Hoe lang geleden was dat? In 2015. En ik ben nog beter. Ja, ik ben helemaal genezen. En dat is een wonder. Amen. Amen. Goed. En vandaag bent u hier. U geniet van de dag. En u prijzen de Heer. Amen. Zo is het. En wat wilt u tegen de mensen zeggen die naar u kijken en misschien nog niet gelovig zijn? Ja. Nou, dat ze naar Gods stem kunnen luisteren. Hij vraagt van ons wat we moeten doen. Ja. En als we daarin gaan. Hem aanbidden, hem loven, hem prijzen. En dan zijn we op de goede weg. Oké, het gaat niet zo goed in Suriname, zeg maar. Moeten de mensen meer harder gaan bidden, dat het beter gaat in Suriname? Ja. Ja, meer bidden. Want heel veel mensen gaan in Suriname ook naar de kerk. En laten we hopen dat het... Veel die bidden hoor. Laten we hopen dat het snel goed komt in Suriname. Zeker weten, ja. En dat God ons gebed mag horen. Ja. Onze gebeden mag horen. En dat alles goed komt in Suriname. Heeft u nog mensen die u de groeten wilt doen? Nou, mijn familie, iedereen, mijn kinderen. En dat ze naar God moeten volgen. Jezus moeten volgen. Jezus moeten volgen. Goed, dank u wel voor het gesprek. En blij te horen dat het weer goed met u gaat. Dat u genezen bent en dat het u goed mag gaan. Ja, dank u wel voor het gesprek. Ja, graag gedaan. Dag. Ja mensen, dat was het ook alweer vandaag. Cultuur TV van jou hier op deze prachtige zaterdagmiddag. Hier op de Kruiskade. En natuurlijk is het fijn om hier te zijn en te zien wat de mensen doen. En je ziet dat het is een feest. De gelovigen, de kerk, Jezus dichterbij. En de mensen die geloven en die dansen, die zijn blij. Jezus heeft ze gered. Sommigen heel erg ziek, anderen verslaafd. Maar vandaag de dag, ze zijn eruit dankzij hun geloof. En zo zijn er meer mensen met hun geloof. Geloof in heel veel. Ja, mensen, u ziet dat Jezus leeft. Bij God is er genade. Ik lees wat op de borden daar. Jezus love forever. En dat je allemaal hier, vandaag hier op de Kruiskade. Mensen genieten, mensen zijn blij met Jezus. Maar goed, het leven gaat door. Ik wens iedereen die kijkt, ja, Gods genade. En dat het u ook goed mag gaan, waar u ook bent. Iedereen, ik wens jullie allemaal sosoboeng. Let op elkaar. En wens elkaar natuurlijk veel geluk, gezondheid en alles wat goed is. Toe! Wij houden van jullie, Cultuur TV. Blijf ons steunen. Blijf afgestemd op Cultuur TV. En abonneer, deel, share. We zijn er voor jullie. Hebben jullie wat te melden? Bel naar ons, bel ons. En we zijn er voor jullie. En we zijn op zoek natuurlijk naar mensen die ons blijven steunen ook. Ja, heb je een bedrijf, wil je die promoten? Bel naar Cultuur TV, speciaal voor jou. Dankjewel voor het kijken en tamboeng. Doei! Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Mr. Pebble Finger.
Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.culturo.com for the generation